Market. Check, check. Microphone jacket. It's ready to go.
flanker and back. En wat zou altijd zijn? Zoals in de misschien niet, die worden natuurlijk. Daarom staat op 0-3. Hier hebben we aan verkrijgbaar. En de volgende niet weg. Staat er niet op. This is
Dankjewel, bedankt en tot ziens. Ja, ik dacht dat dit goed komt. Ja, ik heb een beetje en hij doet er eens een, wie heet het, als er geld aan wisselen is. Of als er aan witwassen is. En wat zit er aan? Ja, van, I got such a good lawyer. But tomorrow you'll be just wrong. It's like tomorrow we're working on it. Last night, you're not saying to you. Hey, I need don't like this. Ja. Put your fucking finger and say that's the Ja, best dat is een guy. restaurant is dat dan. Nee, dat is ook star. En dan komt er ook een French weg. Ja, beest. Dat is not a quill. She will love me again. Dat is afgezaagd. Qua Louis. En de nieuwe van Bad. Say, Ja, that's so bad guy. Ja, fucking board of this. Make way for bad guy. I don't want to I don't want to be like this. I can always wait. That's the thing I'll see a bad guy like Kick him really hard. Iron stone. Roep voor de trap, man. In the groin. Ja, dat Give me a fight!
What a day that was. Peace dentro lo veo. Io dentro veo. Io lo veo. Unfortunately, we did not. Call us criminals, and if that's what it makes us.